song is called Rowan Hayes. Now these guys are actually from America, Holland, right? Yes, yeah. It's a small village in the north of Limburg. That's a province where we live in Holland. And why did you call your band that name, Rowan Hayes? It was the name of a man who lived 100 years ago, I think. And in your village? In our village, in the wood, in a house made of trees. And Matteo, he's the one who can tell it, maybe. Who's Rowan Hayes, Theo? Go ahead, man. He was a very old, strange man, and children were afraid of him because he missed one eye. There were a lot of insects living in his eyes. He healed by with his hands above people who were sick and something like that, and with hand above them, they were able to get to the work the day after that. So, Let's have you play live here in our studio. This is Rowan Hayes from America, Holland. Toen ik nog heel klein was en van het leven niks begreep, alleen maar spullen ode en sleep. Toen ik nog zo klein was, dat ik op de tienen moest gaan staan om te kijken naar de maan. Witte strepen in de lucht, niet de ogen half dicht, elke wolk was een gezicht. En s'avonds later hoor ik nog even naar bed. De raam weer op, geen sloop en de hemel was weer rooi. Mist hing op het land. S'avonds later stond de pier in brand. Ik was door een dromen, er werd een baas van iedereen, vroeg met de sterkste alleen. Dat sprak me vroeger al aan. Als we uitgingen, ging het de deur op uit naar een discofabriek, zoals die hier in de buurt wel veel zien. In Duitsland ziet er een paar uit, van die echte. En dan kwamen er binnen en er waren honderden mensen en dus ook honderden mechjes. En het overzicht was weg. Hè. Je begreep er helemaal niks van. Het waren er te veel. En als je in Amerika vroeger uit ging, dan hadden de Bondzaal. En daar zat iedereen. En daar hadden in één ooropslag een overzicht wat er precies allemaal in de deur op zat. De rare vent, maar ook die mooiste meid. En het is te overzien allemaal. In die tijd, toen we in de puberteit zaten, zeg maar, ga je weer niet anders op als alle anderen. Alleen moet er soms zoiets gebeuren waar we even zo'n gevoel geven van dat er heel dichtbij ook heel veel mooie muziek was. En dat was toen ik Los Lobos huurde, die eerste LP was het nog van hun, en The Time to Dance. Ik las dat in een blad dat Keith Richards dat wel geweldige muziek vond. En ik vond Keith Richards wel weer geweldig. En ik denk die LP moet ik gaan halen. Want ik dacht, dat is een of andere heel ruige plaat met heel veel schurende gitaren en weet ik wat allemaal.
En ik draaide muziek en die had een effect van 3 vierkante kilometer wederom. Door van dat gebiedje ineens, van dat is fanfare en dat is accordeon en dat is bijna zo'n Limburgse muziek kan. Zonder echt aan Limburgse dingen, maar muziek die van heel dichtbij, bijna uit de kamer, neven mee waar ik sleep. Daar sleep mijn zus en die draaide ook vroeger Ekelender muziek en zoiets allemaal. Niks te praten, niks te zien, niks te beleven. Goed voorbij, allemaal wat zin ik doen. En met de handen in de deze loopt er de stroom. Alles donker lapen uit, verdienen dik. En net als je bedenkt, ga je de hoes naar bed doen. Zit zag je ze in de weg en het verlossen. Want bestel, maar bestel, maar bestel. Je weet dat ik het niet kan loten. Nog even en dan begin ik. Er met de laatste. Domme wel. Sim. En toen ik een jaar of 8 was, toen heb ik eigenlijk in Duitsland, gingen we op vakantie. En daar stond een accordeon. En daar speelde een jongen op toen. En dat vond ik zo fascinerend. En 's nachts heb ik een accordeon stiekem mee naar de hotelkamer genomen. En toen ben ik gewoon jengelen. In principe werd het gewoon proberen. En dat lukte tamelijk goed. En toen zijn we hier gekomen. Toen hebben we hier in de buurt binnen mensen een accordeon gekocht. En zo kreeg dat zoveel loop. Dus toen waren we het weer en toen gingen we naar de muziekschool. En toen was het een beetje oudbollig om accordeon te spelen. Toen ze 11, 12 jaar was. En toen wordt het orgel synthesizer was toen heel erg in. Dus toen de jongens die gitaar of synthesizer, maar geen accordeon toen. En toen heb ik daar 9 jaar lessen gehad. En toen ik 18, 19 jaar was, toen durfde ik pas weer een beetje met de accordeon voor de dag te komen. Maar toen ik 16 jaar was, toen zeiden ze ook altijd van, als we in een café waren, een trekburen hadden, dan was het wel altijd feest. Maar zo echt bij de boete treden was een beetje simpel op de leeftijd van 16 jaar. Je zit ze nachts haar in haar leven. Ze zitten alleen, niemand kijkt naar ze. Ze griepen er altijd net neven. Ze vragen zich 10 keer per dag af waarom gaat het nooit zoals ik het wil. Ze werken te hard, hebben nooit geen zin. En als ze wat zeggen, dan duurt alles stil. Ze doen wat ze doen op het verkeerde moment. Voor zijn leven. Een andere wandelt heel rustig voorbij. Hij zei er alles vergeven. En hij zegt ze mogen het hebben van mij. Mogen ook nooit en wat we doen. Niemand die zegt wat goed is of slecht. Niemand die weet wie verliest of wie wint. Je komt op het bij jezelf terecht.
Bij minder dat Amerika klein was en dat Amerika kneuterig was en dat Amerika achterliep in alle opzichten, ten opzichte van alles. Alle steden, van alle andere deurmenden, wie dat het grootste gaat was wat het goof. Het bleek dus niet zo te zien. Daar had ik dus een interview met Pinkpop, met Mart Smeets. En Mart Smeets zei dan van, ja, jullie muziek is lang leven de lol. En dan, nou, nee, er vloeit ook wel eens een traan in de muziek van Rowan Heers. Want wij spelen die Tex-Mex muziek niet voor niks. Tex-Mex zit Mart Smeets staan. Dat is muziek zoals die geschreven wordt en gemaakt wordt in de grensstreek tussen Texas en Mexico. Ja, zei ik dan. Dankjewel, want ik was er helemaal niet vanaf. Ik wist niet wat Tex-Mex vandaan kwamen sowieso allemaal. Dus laat staan om te denken om er ooit een keer in te gaan. Dat waren wat mensen ervan maakten. Dat bleek wel degelijk zoiets te zien. Journalisten die zich er ooit eens in verdiept hebben, die vertelden dat dus. Ik weet nog dat Flaco Jiménez naar Nederland toe kwam. En dat mijn John van Duin van de Melkweg belde naar Henk van Heijsel, zijn manager. Flaco is in Nederland, dan moeten jullie bij in het vuurprogramma. Ja, zegt Henk. Hoe, Flaco, ik moest het uitspellen. Dat was helemaal niks. Ze rap tempo op.